Ja, hoe gaan we dat nou doen, Tuur? Wat? De column. Nou, ik denk dat we een jaaroverzicht. Een jaaroverzicht, oh, dat is een goed idee. Nou, het idee is dat we in de auto zitten, in de jeep. Oh ja. En dan gaan we de berg in, dat kunnen we ook echt doen. Ja. En dan moeten we... Oh, mijn accu is leeg. Wat een humor. Nou, okay. Voor zover de making-of, accu leeg. Nou. Ja. Zeg het maar, Arthur. Nou ja, het begint te vervelen, die zonsondergangen. Ja. Het is elke keer hetzelfde. Zo lelijk ook. Lelijk, ja. Lelijke compositie, rotkleuren. Er kwam er maar een trein voorbij, hè? De trein is doods. Ja. De trein is doods. Die trein, de zoek. De zoek. Ja, en waar zijn de hipsters nou, Arthur? Die zijn slapen. Oh. Die moesten naar bed van hun moeder. Oh. Na het eten naar bed. Oh, dat is wel mooi licht. Dat is heel mooi. Alleen die lantaarnpaal staat in de weg. Nou ja, het is wel een authentieke lantaarnpaal. Hoe is het nou met de column, Arthur? De column is bijna klaar. Het is bijna klaar. Meneer Gaapbroek. Ja. Want wat wordt de uitsmijter van de column dan? Dat weet ik niet. Hij heet, in eerste instantie heet hij Wortelbroek. Ja. En het begint dus dat ik jou uitscheld voor hipster, omdat je een wortelbroek draagt. Oh ja. En dan vervolgens gaat het over glutenallergie. Glutenallergie. Over, dan zitten we als, en we gaan dus naar de kerstborrel van de Nederlandse club in Algarve. Oh ja. En dan krijgen we ruzie. Ruzie? Ik weet er niet met wie. Oh. Dat verzin ik wel. Oké. En daarna en vertel jij je droom. Oh ja. Dat wij samen naar de... Naar de homofiele parenclub. De homofiele parenclub van de Algarve. Nee, die... Dat, oh. Ja, die in Amsterdam. Oh, in Amsterdam. Bij de column speelt zich gewoon de Algarve. Oh ja. En dan komen Frans Timmermans tegen en Mark Rutte. Ah, ja. En ze hebben dan een kerststal en er ligt dan Arie Boomsma op zijn buik in een kribbe. Oh ja, in een kribbe. En dan drie wijzen het oosten en dan drie hele grote negers van de basketbalteam. En die gaan kindje Arie wiegen. En dan houdt de droom op. Dat vind ik een mooi einde.